De Olympische Spelen zijn begonnen en daarom heb ik vandaag een bijzondere afspraak, namelijk met Danielle Gommers-Vriesema. Zij is topjudoka en ze kwam uit voor de Olympische Spelen in Sydney. Daarom gaan we even terugblikken en vooruitkijken. Hey, leuk je te zien. Dankjewel. Hoe gaat het met je? Ja, hartstikke goed. En waar zijn we nu eigenlijk vandaag? Nou, welkom bij Theo Meijers Sport. Hier heb ik 9 jaar keihard getraind. Word wakker, want dit is jouw droom. Je geeft hoop. En hoe voelt het nou om hier terug te zijn? Ja, heerlijk. Lekker een judopak aan te hebben en de sfeer te proeven. Dus dat is heerlijk. Zullen we maar die sfeer gaan proeven dan? Ja, ik heb mijn judopak bij me. Dus we gaan even lekker de judomat op. Ready for action. Zo, wat een prijs hier allemaal. Zijn die allemaal van jou? Nee. Deze zijn niet van mij. Deze zijn we allemaal met de club gewonnen. Als je kijkt naar de medailles die ik gewonnen heb, ben verschillende keren wereldkampioen militairen geweest. Verschillende keren Nederlands kampioen. 2 keer bij de senioren, 4 keer bij de junioren. Europees kampioen, junioren. Veel World Cups medailles. En je hoogtepunt was? Het deelname aan de Olympische Spelen. En hoe kijk je daarop terug? Nou, heel positief. Sowieso is het een super evenement. Het is net alsof je in een droomwereld leeft. Vanaf het begin af dat je geselecteerd bent tot eigenlijk dat je weer thuis bent. Het is echt zo mooi wat je daar allemaal ziet. En alles kan, alles mag. En het is een super evenement. Je hebt je hele leven topsport gedaan. Maar wat doe je nu eigenlijk? Ik wil nu mensen zoveel mogelijk begeleiden in het hebben en houden van een gezonde leefstijl. En daarom ben ik ook consulent van Cure for Life geworden. Om mensen dus op een gezonde manier af te laten vallen en weer lekker in hun lijf te laten zitten. Waarom Cure for Life? Nou, er zijn heel veel mensen die al heel veel diëten hebben uitgevoerd. En komen dan als laatste strohalm bij Cure for Life terecht. En Cure for Life helpt mensen echt heel erg goed om stresslevels weer te normaliseren en echt voeding als medicijn in te zetten. En daarom geloof ik heel erg in Cure for Life. Hier ben ik. Ja. En al mijn trainingspartners daar op de foto. Ja, dit is het clubpie waar we lekker mee getraind hebben. Dit is nou een verwerking en voel jij je ook net alsof je in een verwerking zit, in een benauwde situatie? Kom dan langs, want dan gaan we samen kijken wat is je doel, waarom wil je afvallen? En dan gaan wij voor een gezonde leefstijl met het Cure for Life programma. In de praktijk zie ik gewoon dat heel erg veel mensen worstelen in een benauwde situatie. En ik voel me nu ook heel erg benauwd en samen met Cure for Life kunnen we uit die situatie komen. En we pakken controle over je leven.